Welkom bij deze nieuwe aflevering van Stroopmoes de podcast. Ik ben je samen met Harry. En we ben je mij nog iemand. Ja. Dit keer. Maar... Dat is een geheim. Boterbreien en green het Sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Rennie vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom bij Stroopmoes de podcast. Oké, welkom bij deze nieuwe aflevering van Stroopmoes de podcast. Dit keer ben we net allingig. Dit keer ben we mij. Wietse. Nice. Wietse is een maat van u. Die wen het op het moment in Ljout. Dus die zullen het heel veel meer. Maar hier is nog altijd van harte welkom bij u in de podcast en bij u in de vriendengroep. Zeker. We missen hem echt. Maar net te vaak. Alsof ik die vaar. Nee. Hey, maar hoe meer ziel, hoe meer vreugd. Ja, zeker. En zeker, Wietse is zeker. altijd bol en aanwinst best in de groep. Ja. Met zijn ego nog net te bot strelen, maar oké. Nee, dat ben wel lovende woorden. Ja. Maar Wiets is natuurlijk geen bekende Nederlander. Of een bekende Fries. Of überhaupt een bekend persoon. Net dus, vier ik weer, nee. Nee. Dus misschien voor de mensen die momenteel luisteren. Die nou op Spotify of op YouTube nog geen like hadden. Maar door het wel even weten. Waar is deze jongen? Stel die hem voor. Stel die even voor. Nou, ik ben Wietse Posma. Zoals er een die het zei. Ik woon je op momenten in Ljouwert. Ik ben 24 jaar. En ik kom oorspronkelijk uit Twizel. Nice. Dat is meer in de regio. Ja, dat is wat dichterbij. Ja. Oké, nice. Heb je er nog iets te melden? Ja, weet ik net. Leuk nieuwtje van wat momenteel gaande is in je leven. En in Libië. Was het al vertellen dat hij het wist? Op het moment hak eigenlijk shit er me niks te binnen. Maar misschien komt het zo nog. Oké. Dus aflevering gaan we toe squallen. Dus daar heb je mijn eerste vraag. Zit hij hem nog op squallen? Ik net. Ik net. Nee? Nee. Niks? Die hem werken Doe? beide. Doe, Harry. Ja. It's complicated. Ik word er net over. Ik word er net over. Oké, nou, mooi. Ik ben dat net toe- slagen voor die rad op. Mooi dat toen aan degene bent die dit onderwerp betocht had. Ja. En dat stoert er net hoe haar was. Ja. Maar goed. Ja, even voor de duidelijkheid. Ik ben dus net slagen voor mijn afstudeerproject. Ik weet niet of het al is, Wietse, maar... Nee, dit is nice van me. Ja. Dus, Oh. Ja, super lullig. Maar er wordt om werken, dus waar ja, weet. volgend jaar nog was. Ja. Maar ja. Seizoen dan een ijsje? Ja, zonder een ijsje. Maar ik had er net echt hoop in, want het is kwallen. Ja. Zo'n die West beslist. ja, als van het slechtste uitgeest, dan kan het alleen maar beter worden. Dat is weer. Ja, daarom. Een goede spreuk. Daarbij komt in eerste stelling. Oké. Squallen wie de mooiste tijd van je leven. En Nee. welke bies is ze? Dan haak ik door de basisschool en de middelbare school. Vind ik net. Nee? Nee. Waarom? Ik denk dat als het op squallen zoals gooi is, zou dat voor mij denk ik mbo wijzen. Ja? Ja. Waarom? Ja, basisscholen, de helft van de basisscholen ken ik me net iets meer herinneren. Nee. Dus waar wel. Nee, maar ik ga wel op basisschool wel leuke momenten gaan. Maar ik denk net dat dat de leukste tijd van mijn leven weer. Toen ze naar de Nee. middelbare gang dus bedoelst. Nee. Dat weer het leuke moment. Nee. Oh. Nee. Maar nee, want ik word daar ook op basisschool. Ik word pest. Dus dat vond ik dan... En dan in middelbare school ik trouwens. Maar dat wie dan... dus nee. Maar dat zeiden ze toch al? Oh, Op- op basisschool werd het Ja. al. Oh, zo. Dus dat wie net echt positief voor mij. nee, voor mij hetzelfde. Was ik pest? Ja, op Ja? basisschool hoor, ja. Ja? Ja, ik ga net altijd een zo hè. Hoe wist u daarmee Een omgaan dan? chat. Net heel bot eigenlijk. Ik ga naar mijn herinneringen er net heel vol met dienen. Oké. En toen kwam de middelbare squallen. En toen ook naar een post. En dat Toen vond we ik in eigenlijk- zo'n beurt. Maar hier is toe fysiek pest of gewoon... Nee, net fysiek. Maar het was gewoon een beetje buitengesloten. Oh ja. Wie gewoon door. Ja. Doe wie is de oorzaak, Suus. Net op die manier. Oké. Hier ik net erg west trouwens. Oké. Nee. Nou, ik vond het op zich net echt... Ja. We dus toepest, Harry. Hm? We dus toepest. Nee, ik ga wel één keer gaan. Dat kan ik op zich wel even vertellen. Doen we dus net pest, wist dat zeker? Nee, dat snap ik. Ik hier vroeger blond hier. Nou, je reed hier. Ik wie wel eens de pester. Nee. Echt? Had ik spiet van, zeker. Ja, domme keuzes. Maar ja, het kwam omdat ik onzeker jongen weer. En ik kan maar met de rest mee. Dus dan dus ding de spiet van ast. Ja. En in hoeverre wie dat pesten? Nou, dat is vaak meeloperij. Meeloopgedrag. Dat is even erg. Het sneuste gedrag eigenlijk. Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou.
Maar ja, dat weer natuurlijk wat je me wel in. Want ik vond het achteraf altijd dom dat ik dat deed. Ja. Maar ja, ik ben gewoon bang voor die oren. Zeg maar, dat hij me dan zo'n pesten. Zeg maar, en de classic. ik denk ook wel dat een beetje de leeft die het is. Dat ze zelf nog net echt wist waar ze bist. Dus dan just op naar oren die het misschien al wel weten waar ze binnen. Of hoe ze mijn ding omgaan moeten. En dat is dan makkelijker om daar mij erin. Ja. Het is wel makkelijker. Ja, maar het is net beter. Nou, ik ga letter op de middelbare school. Wat er een keer gebeurde weer, is dat we zitten op gym. En ik kies dus maar zo'n onderbroek aan. En die onderbroek die gang de hele tijd upward. Dus die gang op plakken zitten werden het jet. Dus dan gaan ze me corrigeren. En dan, als dat er vaak doorst, en meestal zorgen dat, dan zou dat een beetje dom uit natuurlijk. Dus ik weer mijn gym, let's die hele tijd die onderbroek naar beneden. En toen op een gegeven moment gang ze me niet waan. Gang ze dus maar dat waan. Maar en hoe toen gang oud ze toen? Ja, weet ik veel, groep. Nee, dat wie klas 3, denk ik. Oeh, dat is nog best wel let. Ja. Maar toen zijn ze dus Bubble Butt. En toen gingen ze heel die twerk. Dat wie helemaal in toen. Bubble, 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 butt. Maar ja, wacht, wist. Die namen die bubbelbutt. Nee, dat wie echt een hele kwarte periode van misschien 2 weken of zo. Dus het stelde ik nu niks voor. Ik ben het echt pest noemen, want ik ben echt voorlanger pest. Dus ik was sneu dat ze is. Maar dus toen ging ik dus dat de hele tijd aan. En toen zeiden ze dat dus. En toen gingen ze dus de hele tijd voor mijn neus. Gingen ze dus, maar ja, ik ken het echt niet van. Maar het is een soort van twerken. En dan dienen ze dus maar die haan-ding. Nee. Haan-ding? Ja. En nou, dat is die onderbroek waar ik leuk zeg maar. Oh, de handeling. Ja, de handeling. En dat wie gewoon even naar. Maar goed. Op een gegeven moment toen die iemand had weg in die game ding. En dat zag vaak. En toen dacht ik, kappen nou. En toen had ik hem vol in zijn bal slaan. Ja. Het holp net, want die kan liggen droom. Maar ik vond wel even... Het viel er wel goed. Ja, super. Ja. Justice for Gotham. Ja, nou ja, dat is. Nou, dit weer de aflevering. En ik ben op het mbo meerdere keren pester of fietsen. Ja? Dat vind ik te betwijfelen. Nou, dat is voor wie. Ho. Nee, wie een pesten, maar wie een bepaald wut wat meerdere keren eruit vloept. En het had mij mijn hierkleuter mee te zien. Maar dat gebeurt nog steeds. Ja. We gaan nog net een aflevering gehad dat ik net zei dat toen een ginger is. Nee, boeien, zit ik maar lekker. Vind ik eigenlijk dat ik het minder erg die haar dan Reni. Die doet het op een omroep. Ja, openbaar. Ik die het gewoon face-to-face. Ja, dat is weer. Oh, ik dacht echt wel face-to-face, ja? Dat hoeft niet te zitten. Maar doe dus dubbel op. Ja. Kortom, langzaam, kort samengevat. Kortom, langzaam. Basis- en middelbare squallen net een leuke tiert. Nou, net per se. Ik denk van mensen die te pesters wien, die het zichzelf helemaal de shit voelen. Ik denk dat die wel... Wien je een bekende meester dan? Op de squallen? Nee, zeker dus. Popular kids, is nee. Sommigen voelen wel dat ik dat wie, maar dat vond ik zelf net. Ik zit op een middelbare squallen er een beetje tussenin. Ja, ik denk dat ik meer hier. Ik ram wat mij de populaire, mij werd er ook net echt populair wie, maar ik wilde wel zoen mij de populaire meester. Ja, oké. Ik had trouwens even wat notities gemaakt voor mezelf. Wil Karijn gewoon bij wil zitten. Ik ben wel sleen op de basisschool. Trouwens meester. Ja. Echt? Even net sleen. Net maar de voest. Maar gewoon even die achterhol zo. Corrigerende tik. Ja. En wat die is dan? Ja. Ik schrok. Ik dacht, wat de fuck? Ja, oké. Ja, maar die is dan te verzien. Ja. Ja, weet ik niet eens meer. Van wie kon wippen met die stoel. Of ik wie gewoon aan het praten of zo. En dat ik al stil moest wezen. En toen praat ik weer en toen tik. Nou ja, hoe vaak heb ik al hier gewonnen jet? Net wippen met die stoel. Die stoel heeft jouw poorten. Dus dat broekzak half jouwer. Ja. Ik ben dan wel dat ik een meester hier. En dat hij dan boos werd, dan ging dat vingerke helemaal trillen. Die wilde dan zouden ook, dat er dan dicht bij die kamer, dan kreeg ze dat vingerke bijna in je gezicht. Ja, een beetje consumptie erbij. Dat herinner ik me nog wel heel goed. Middelbare squallen, wat voor keuzevak ga je hem in? Techniek? Ja. En doe? Zorg en welzijn. Oké. Ik die bouw. Doe die eens bouw? Alle twee wat bouw? Ja, wat dan? Dat ken ik gewoon, hè? Maar wie hier beide? Wie hier, als dan techniek die is, dan is het automatisch metaal en bouw. Ja, dat zie ik. En elektriciteit. Ja. We hier een SDV, dat wie dan sport. En we hier een bouw en techniek en zorg en welzijn. En bij jullie zit ook standaard. Alle famkes die in zorg en welzijn. Tenzij als ze sportief zijn, dan dienen ze SDV. En alle jongens die in bouw. Maar doe het op dezelfde school als mij zitten. Ja, welke? Column. Ja. Ja. Had ik dat tegelijk als die zitten? Doe best
2 jaar jonger dan mij. Ik ben 23. Hast Ja. du daar tegelijk als Gerben zitten? Ja, Bist ik zit in zaal hier. Op koers op Gerben al? Ja. Vet. Maar toen praat ik eigenlijk nooit met Gerben. Oh. Maar Gerben is mijn broer, nog even voor de duidelijkheid. Maar hast du daar dan, du bist er dus echt tegelijk als Gerben aangang? Ja. Oh, dan ga ik met mij die op die squal zitten, want ik kwam erop toen Gerben er aangang. Maar du hast eerst om oorskwaal zitten? Ja. Ah. Ik ga eerst 2 jaar op Lausklees moeten pas zitten. Hey, Ja, TL. same. Ja, weet ik. Dat weet ik. En toen ben ik afgestroomd naar Kader. En toen ben ik naar Kalm gaan. We gaan allebei gewoon TL dingen. Ja, eigenlijk ben Wietse en ik dezelfde persoon, maar dan Ja. alles. Wauw. Ja. Ja, dit is wel eng. Ja, dit is best wel raar dat we hier nog eens achter komen. Maar weet je wat dus wel een grappig feit hoe TL is van mij? Ik hier in de eerste klas, toen hier ik dus, we gingen naar de tweede klas. En toen weer er dus de mogelijkheid om naar TL in te stromen. Mhm. En ik hier dus op dat moment helemaal net in de gaten dat ik er nou punten hier voor TL. En iemand zei, jongen, doe krijg gewoon TL doen als vast. Ik zei, ja, vet. Ik zei, maar ook eigenlijk, daar heb ik helemaal geen zin in. ik heb helemaal geen zin om dan meer voor squallen te doen. En toen weer dus dat famke wat ik die het leuk vond, die gang dus ik TL doen. En dan dacht ik, ik eigenlijk had dit wel een slimme set om dan ik TL te doen. Dus ik ging snel die punten tellen. Ja, cool al je wel. Ik denk, ik ging jongen TL doen, jong. Erachterom. En toen ging ik hier nog 1 toets. En die wie op wiskunde wie een zoon. 1 keer in een once in a lifetime wie dat. Mhm. En toen hier ik nog 1 maatschappij of zo. Hier ik een toets. En die wie onvoldoende. En toen kon ik net met een TL. 1 punten weinig. Dus daar ging in Love Life. Ja. Maar, Shit. haast uiteindelijk het van gekregen? Nee, tuurlijk niet. Maar wie dat echt zo'n popie... Nee, het voelt mij. zie wie gewoon leuk. Ja. Gewoon leuk van elkaar. Ja. En is hij nou nog in je leven? Nee. Had ze ooit officieel in je leven west? Ja, squallen. Ja, oké, maar praat eens met haar. Wie is gewoon hopeloos verliefd? En Nee, cool jongen, ik zien? praat er wel mee. Oh. Ik ben geen creep. Hm. Nee. Nee, het wie meer dat ik dat wel wie is, zeg maar. Oh. Ik wie dat verliefd op jongens en die... Doe wie dus de creep? nou, net per se creep, want ik hier wel... 'Cause I'm a creep. Nee, want ik hier wel... Ik praat er wel met diegene, maar ik wie wel echt altijd echt hopeloos verliefd. Als ik verliefd weer op een middelbare school. Oké. Dat is best wel raar dat ik dit nog vertel, want diegene weet dat ik. Dus die weet nou dat ik kon praten. Ik ben net altijd idiot. Maar Nou ja, boeien. Dus toch ik denk dat het toen wel kist, namelijk. Maar oké, hij hem verder nog ding die hem interessant wil of vinden, leuke verhaaltjes van de middelbare. Kan nog 1 ding en dan ben ik de trainer. Oké, maar eigenlijk wil ik wel even voor de meeste thuis tips, Jan. Oh, Tips. Ja, tips. dat leek me leuk. Oer. Nou, hoe is het met pesterijen omgaan kist? Hoe is de populaire guy weer kist? Hoest. Dat werd Harry dus. Ja. Zeker. Ja, nee, ik weet het net. Maar ik denk, misschien is het wel leuk om even... ik kom natuurlijk niet meer. Dit is echt een slechte dag, joh. Tip. Kom met die wilden. Oh, bedankt voor de tip. Nee, ik Een bedoel... presentatietip is wel handig. Presentatie. Ja. Dat kan voor alles kwalen handig wezen. Wat is goed voor om dat goed te kennen? Wat een presentatie. Ja, nou dat is trouwens voor die. Hoe is de man? De man. De presentation man. Ja, ik vind, zolang als het maar wat dorst. Want het moment dat ze maar, dat kerst al wel als dan iets vertellen maast. En dan begin je na te denken, terwijl als het aan het vertellen bent. Dan is het een beetje... Oh ja. of, Ja. dan gaat het fout. Ja, en dan komen ze uit in Wurden. Dus ik had dan altijd gewoon zoiets van, als het gewoon trog is, en al is het gewoon, eigenlijk slaat het nergens op. Mhm. Gewoon lullen. Dat klinkt denk ik beter dan als het, Ja, en ik denk gewoon, ik weet echt hoe vervelend dat is als bijvoorbeeld een spreekbeurt haast een presentatie of wat dan ook, boek bespreken, ik weet ik veel. Leer er gewoon voor. Ja, maar ik weet hoe vervelend dat het is om ervan te leren, want ja, door haast een spreekbeurt en dan maar zelf bepalen wat een onderwerp is en weet ik veel. Maar achteraf denk ze echt, hier ik dit nog mijn bed te leren, hier je hebt niet al een presentatiedeel zet, destijds het uitzien. Maar dat kan achteraf niet meer, want toen hier is die geen discipline om te leren. Ja. maar dat hing er wel vanaf wat voor presentatie dat is. Ja, maar als je gewoon leerst, echt weer, als ik nog eens kwallen oeren aan koer, dan hiek ik mijn best dingen. Want dat ga ik nou net dingen. Maar dat zei iedereen. Ja, daarom wil ik het nou die meesten die het nou nog dwang kennen. Maar Jan, door het gewoon. Ja, maar dat had toch toen die het ik wel heel vaak get. Ja. Ja, weet ik. En Dat is een Als- beetje wat die ouders dan zien. Die zeggen van,
Gewoon in best, maar dan komt er wel. Ja, want hoe is dan Maar- als de letter niet hoor? Ik kan nooit meer best. Ik ben direct. Nee, ja. Waar bist u dan? Ja. Waar bist u dan? Dat is een opleiding net halen. Ja, dat Nee. zie je. Ja, dat is een goed punt. Maar ja, dat wie omdat ik te volle woorden hier gebruikt. Wat eigenlijk net klopte. Maar dat doet er niet aan. Nee, nou ja, maar dat is wat vervolgt. Hij je wel eens een zien hellen? Dat weer mijn tweede vraag. Ja, wel op Engels en beeldende vorming. Dat weer wel mijn betere vakken. Beeldende vorming. Tekenen. Ja, Oh, dus het sorry. is heel Sorry. verbaasd naar me. Nee, ja, maar wie dat, maar beeldende vorming, dan moesten wel meerdere dingen doen. Dan moest ik beelden vormen, zeg maar. Ja, daarom heet het beeldende vorming. Ja, weet ik, maar kreeg dus toen zien op tekenen. Ja. Nou, dat had ik wel gewoon trouwens. Soms net sissen, maar... Ja, en Engels wie ik heel goed in. Ik Ja? werk altijd heel goed in Ja. Engels, ja. Ik werk altijd Maar daar heb ik nog nooit van geleerd. Dat de rest in de podcast in het Engels dan? Alright. No. Maar Fries is echt Engels eigenlijk. hè? Dus- klopt. Maar, ja, maar ik vind... Zie eens. ja, Jeez. nice. Engels vind ik leuk. Dus dan vond ik het altijd leuk om daar... Nou, ik weet net echt dat ik echt leerde ervoor. Maar ik hier wel iets zien op Engels. Dat is denk ik wel een tip. Misschien een beetje een ongebruikelijke tip. Maar als het Engels leren was, eigenlijk was ik gewoon gamen en films zien. Ja, Zonder ondertiteling. ja. De hele dag terug. Nee, maar ik denk dat daar het meeste van mijn Engels wel bij komt. Ja, ik keek hetzelfde. Ja. Ja, Ik speelde Series. vroeger ik altijd mijn gasten uit Engeland. Ja, Call of Duty en zo. En Ark. ik denk dat dat misschien wel een van de betere leerwijzen en is. ik denk eigenlijk dat de generatie van nou daar ik meer aan had als stampen. Ja, want game is leuker dan een boek, Ja. uiteindelijk. Ja, dus het Ja. is gewoon, dan leerst het tot het waan. En ik merk wel dat onze generatie heel graag doet in plaats van leest of leren of wat Zijn dan ook. wurg, dus ze stampen op een hele andere manier. Ja, maar daar gaan we het nog niet doen. Maar dat wie vroeger ik al zei, dat is net Ja. van no. Nee. Nee, oké. Maar dan is het maar wutje stampen, daar is natuurlijk niet aan. En als het nou op een leuke manier dwank is. Ik die wel altijd WRTS trouwens. Oh ja, dat ken ik ook nog wel, ja. Doe net? Ik snapte nooit wat van dat programma. Oh, ik wil- WRTS? Ja, dan moesten ze al die begrippen moesten ze erin zetten. Of die dingen ja, die ze dat leren vond ik moesten. het irritante erom. Ja, zet dat gewoon in. Wees gewoon een leraar. Ja, Meid ze gewoon zo'n ding om. Zodat elke leerling dat meid kent. Maar goed, dan moesten ze dan die... nou, stel je haast Engels. Dan moesten ze overal de Nederlandse begrippen deel zetten. En dan de Engelse begrippen er als antwoord achter zetten. En dan hier dat al in invult. En dan wist al eigenlijk al die tijd van het leren kwijt. En dan moesten ze nog eens leren. nou, dan dan- kregen ze die toets, toch? Ja, maar dan moest het wel... Nee, dan koest gewoon oefenen. Ja, dat bedoel ik. Ja. Dan kregen ze die, zeg maar dan moesten ze dus... Ja, dan hier het al in Testen. invult en dan moesten ze het zo... Ik type even op het toetsenbord. Maar dan wie het, dan kregen ze dus gewoon vragen van wat betekent dit woord en dan moesten ze typen en dan giet dat. Het zei me echt niks. Nee. Nee. Nou, ik vond weer het eerst dat dit wel heel handig als het al in één keer instelt hier. Ja, als die in instelt, die is wel. Ik hier dus op basisscholen altijd zien op topo. Grafie. Topo? Oh, ik vind echt jammer dat ik net meer interesse toont in topo. Want dat vind ik Ik dan hier vet dus- leuk. Toen we topo hier, dan hier we altijd van die lange, smalle briefjes. Van 1 tot 20 of zo. En dan moesten ze dus al die dingen leren. En wat ik wie daar best wel goed in. Dus op een gegeven moment wist ik dat al, ja. En dan ging ik die toets doen. En dan hier ik dus 2 briefjes pakt. Want de stiel altijd uit en dan pakte ik 2. En dan ging ik op die tweede nog een keer de aanwoorden oerskroen. Die joen ik dan terug aan die oren in de klas. Die joen hem weer terug aan de oren. En toen iedereen met zingen. Oh my god, Troddy. Ja, Wauw. Doe eens gewoon een soort Robin Hood of zo. ja. Ik wie gewoon die gast die antwoordjes bezorgde. Ja, Ik vind dat best wel vet zo verhaal. domino's. Ja, Ja, ik vind wel... Maar ik vind het wel knap dat ze net pakt is. bingo Ja. zoals mij. Oh. Maar ja, en dan weet je wat ik wat dom weer. Dan hik ik op een gegeven moment in je fout en dan ben ze leuk, hè? Maar ze Oh, kregen ja. alsnog een jochen of Ja, zo. ja. Dat denk ik, nou jongen, dan waren... Dan moest ik gewoon die prijs nog aanpassen dan. ik wil Ja. traasnoopjes vertaan. Maar ik vind wel, als ik dan je topografie in zou, dat vind ik wel jammer dat ik daar net meer mij die in ha. Ja. Want op kader haast dat net. Of tenminste volle minder. Ja. Maar ik vind bijvoorbeeld geschiedenis vond ik echt heel leuk. Maar daar heb ik eigenlijk weinig les in horen. Ja. Want nou denk ik van, nou, ik best eigenlijk wel les in houden. Ja, Ja, maar dat wie ik op het moment vond dat ik saai. Ja. Want dan was het al je leren. En nou... Ja, hoe ze het presenteren, wie je zei. Maar nou omdat ze nou ouder bent en omdat ze nou interesse in had, nou maar het al jezelf uitziekje. Vind ik wel leuk. Ik hier wel wat meer algemene kennis had willen doen. Ja. Ik jette dat Witsen een leuk verhaal hier wat er nog even vertellen wil.
Maar is dit het moment? Nou, ik wil krijg al een brugje, meidje. Oh, Shit. En toen, Ben je net zo goed hier is de toe MBO, volgens mij. Of we presenteren, zeg maar. Leuk feitje. Ik had dus samen bij onze vorige gast, Cor Pomstra, en deze man, Wietse Plasma, Pjatma. op dezelfde opleiding zitten. Namelijk Art and Design, media vormgeving. We hadden op 2 dezelfde opleidingen zitten. Technisch jongen. Oh ja, klopt. Kijk, Bielko? Ja. Ja, zo ken ik hem ook via game artist. Ja, ik koer Spelletjeskunstenaar. spelletjeskunst. Ja, toch? Ja, dat eigenlijk wel. Ja, we gingen toen beide naar Art and Design. En toen ineens kwam Cor in de picture. Ja, there he was. Ja. Dus toen konden we ook al en toen... Dus Cor is ook derde wiel. ja, eigenlijk Ja, wel. Maar ja. die is nou... Heel cru zijn. Inmiddels nog niet meer. Nee, Nee. dat is een main Nee. character. Ja. En wie ben NPC's? Ik ben een beetje derde wiel Dat worden. maakt me zin. Ja, maar zelden in. Maar even zien, werk dus naar Tavo is. We zitten dus bij elkaar in de klas. Eerste klas zitten we heel in je bielkoor. En op een gegeven moment, deze man weet net hoe squallen werkt of zo. En die moet zitten. Dus ik en Carrie intro. En, maar daarin testen in die test die er wel machtige, Ja. geniale dingen gebeurd. Ja. Te veel om in deze podcast te vertellen. Maar er is een... Maar dat is oh denk ja, ik- dat wie het. Oh ja, op een gegeven moment... wie hadden Engels. En toen wie de optie. Of wie moesten een boekje lezen of zo. En dan konden we hadden we dat goed in of zo. Dan kregen we de derde cijfer op. Maar we mochten het ook oors doen. Terug een filmpje te maken in het Engels. En als we dat goed hier, dan kregen we een Dat zien. filmpje kun je wel even op de Instagram. Oh ja. En Oh. toen hebben we dat maken. En toen ben we op stringgang samen met Cor en Wietse. En toen ben we naar Urenterpgang. En daar hebben we gewoon al je filmpjes maken. Ja. En daar hebben we gewoon een voice-over terug AI laten maken. Of die Google stem, zeg maar. Ja. En toen hebben we daar een soort van uitleg op Friesland maken of zo. En daar hebben we toen volgens mij een Johan of zo op Ja, die hebben we dan best van de kwaliteit van het filmpje en van de content. Ja, Vond ik het echt een negatieve. 4 tegen eigenlijk, als het niet ja, is. ja. Ik denk dat het filmpje wel even op de Instagram kan. Als Wietse en Cor daarmee instaan, dan mij dat van mij. Ik vind het helemaal prima. Maar wat is dat ook alweer? Dan zit je met koeien en malkasten, toch? Ja, maar dat was net spoiling in. Oh, nee, maar Maar ze dan wel wordt het hier op een interessant. letten. Ja, maar dan wordt het interessant, want dan wil ze het graag zien. Ja, dat is mij te met de Nederlandse cultuur, leeuw ik toch? Ja, Friese cultuur. Ja. Fries? Ja. Ja. Nee, Nederlands Ja? toch? Nederlands toch? Ah, bij die dat zou kunnen. macroket en alles. Oh ja. Ja, klopt. Nou ja. Ik denk dat het een heel leuk filmpje is om even op te zieken op Instagram. Stroepmoes, de podcast op Instagram. Ja, altijd erop mij van Cor. Vast wel. Ja, was Uw sister Ekking, toch? ja, maar ik zit er net uit op die video. Nee, maar ik net. Ja, Die maar- alle net. Nee, maar als we er gewoon in wie zetten van dit wie is zo lang lean, dan weten ze wel dat het net meer van nou is. Ja. Hoe lang is dat eigenlijk, Lien? 2018, denk ik. 2018. 4 lean. Dus toen je krijgt meer Zij- rijbewijs. Ja, toen je krijgt meer rijbewijs, want mijn Audi zit er ook op. Zij is Ja. lean. En daar lijst er dan op maar in Sorry. poseren. Jeetje. Met mijn vaderlichaam. Maar nou, uiteindelijk, sad story. Wietse bloed zitten, ik een Cargie en tro. Wietse komt in de klas daarna. Dus hij kan bij hen in de klas. En toen hier we echt een geniaal verhaal gehad van Wietse. En ik wil het hem aan het zelf vertellen, maar het gaat over de presentatie. Want je moest namelijk presenteren. En wie alle jet, toch? in die Jim klas. ik. Ja, wie ik. Maar het gaat over Dino. Hoe Ja. hast je die presentatie oppakt? Nou, laat ik eerst vooropstellen dat ik hier op zich wel een vrij competitieve klas. Dat we best wel mensen die het best wel hun best dienen. En ik zie het, nou ja, nog steeds gewoon een beetje te twijfelen van, ja, weet je, wil ik dit nog steeds een ier doen? Dus ja, ik kerst eigenlijk wel verwachten dat we moesten een presentatie doen hoe ik leeuw, hoe u zelf of zo. Oh ja. Ik weet niet meer precies wat het wie. Ja. En iedereen van mijn klas en eigenlijk ik die orenklas, die eigenlijk best wel heel veel hun best. Die een hele presentatie opzetten, een heel mooi powerpointje zetten en alles. Maar ik wie het eigenlijk gewoon compleet vergeten. Samen met Casper en David. Oh ja. En volgens mij nog een paar mensen, maar daar weet ik de naam net meer van. Mhm. Dus de die wie daar. En wie zie het wie in Engels of Nederlands, een van beiden. Nederlands. Nederlands. En wie gang naar boven en Jim zie het daar ik. Dus beide klassen. Dus eigenlijk klas 1 en klas 2. En toen zei ik dat iedereen moest presenteren. Dus toen ging iedereen die net een presentatie snel naar die computer staat om nog even iets in elkaar te flansen. En ik zoiets van, ja, dat ging nog wat aan. Maar dat jou weer toch niks. Dus toen wie ik onder de beurt. En toen had ik eigenlijk volgens mij mijn skoeg op tafel gegooid. Mhm. En toen had ik een heel verhaal hoe die skoeg houden. En wat die skoeg voor mij betekende. En, want ik houd toen heel bot van sneakers en weet ik het al wat.
En toen had ik er een heel verhaal eigenlijk bij ophangen. Een beetje een emotioneel randje er nog aanknoopt. Want dat dienen de meesten ik. Maar die dienen dat mij een reden. En toen volgens mij een njochen of een njochen en een heel. Toen ik het heegste cijfer van iedereen. En toen kreeg ik me toch echt een peer valse blikken. Kreeg ik niet eens naar mijn tag ooit. Ja. Maar dat viel er wel heel goed. Maar wij gaan de presentatie wel. Ik weet hem net helemaal beknapt mee. Maar het begon bij ik die mijn skoeg uitdieën. En hem op de tafel gooide. Ik hieg in PowerPoint. Stjonken. En ik die hem in het Engels. Oh ja. Want daar koest extra punten mee krijgen. Dus ik denk, dat kan wel. Ja. En toen had ik eigenlijk... Ja, het is net heel netjes. Maar ik had gewoon een verhaaltje bedacht van... Ik hier een Ritalin-verslaving. En dat is weer helemaal net zo. En daar hiek dan heel veel moeite bij. En gewonnen zou dat hij me daar uitholpen. En zei iets. En iedereen weer helemaal emotioneel. Die leraar vond het blijkbaar geweldig. En toen die is bam, een njochen en een heel. En iedereen die vet was en best, die en hier, die zie je echt. Ik denk dat die komen met, denk ik, die hele week wel echt wat onwaan. Ik denk het hele ier. Ik vind dat wel mooi. Dat is toch gewoon die talent. Dus improviseren. Ja. Gewoon broekt hast. En dat is daar een goed cijfer verkregen hast. Maar is dat een talent, improviseren? Ik denk het wel. Want ik kan net zo goed improviseren. Soms wel. Maar ik vind het net... dat is net iets standaard was het kist. Als je aan het eind van de dag heb ik natuurlijk wel een onterecht cijfer gekregen. Want het verhaal wat ik daar zette, wie je 50% gewoon eigenlijk net wie. Oké, en wat maakt dat uit? Uiteindelijk niks. Du hast een verhaal verteld, dat weer de bedoeling. Maar nou is dat publiekelijk. Dus nou weten de meesten dat het gewoon een nepverhaal weer. Fake. Ja, fake news. Nou. Nou, ik vind Fake shoes. Ik... Maar nee, dat slaat een. En daarna wie ik echt grote vrienden mij die leraar. Joost, toch? Ja. Ik vind dat echt wel... ik vind dat net per se slecht. Ja, bleef ik wel een leuk verhaal. Want Jim hier ik net een heel hoog cijfer toen, toch? Of Jim ik een onvoldoende? Oh, ik heb geen idee meer. Ik weet niet eens waar het toe gaan. Want ik weet nog dat Casper en David, die wie echt wel... Gezakt. Ja, die wie echt wel een beetje... leuk denk ik net. Maar die vonden het net geweldig dat ik een jongen en een heel kreeg. Die wie ik net terecht, vind ik. Maar ik vind hem wel mooi dat ik hem ha. Dat doet me nog steeds heel goed. Ja, machtig. De geniale presentatie. En de comeback wie dat eigenlijk. Bleef zitten en dan bam, jongen en heel. Maar ja, dus eigenlijk is dan wel de leer van dit verhaal. Als je dus die presentatie net voorbereid hast, betekent net dat dat echt verkeerd is. Nee, dan was gewoon alles eronder om die extra puntjes erin te sprokkelen. Ja. En ik denk dat soms net heel moeilijk denken mast. Ik denk dat is vaak te moeilijk denkt bij zulke dingen. En dat is dan gewoon denken mast, jongen, ik fix dit gewoon. Als je Watch me. Als je een spreekbeurt over geschiedenis had, dan gaat het lastiger. Want dat is gebaseerd op feiten. Ja. Maar dan zoek ik er gewoon omheen te praten, denk ik. Zoek gewoon om die jaartalen heen te praten. Ja, maar dan kan je gewoon zeggen van, ja, maar wist, er is ook een verhaal dat is net zo bekend in de wereld. En dat is bababababab. Ja, en dan gaan ze dat opzieken en dan zei de leraar, oh, ik zal even research aan dat dit wel klopt. En dan klopt dat net. Dan zei ze gewoon, komt uit mijn eigen bron. Ja, ik denk wel dat is wat mij wist, ja. Ik kan het nooit proberen. Goed Nee. punt. Misschien voor de luisteraars dat hij dit even voor u in praktijk brengen kan. En dan willen we ook graag een... Terugkoppeling. Ja, terugkoppeling. Lijkt het nu wel wat. Ja. Nou, leuk. Ja. Machtig. Wat haast daarna eigenlijk die? Want toen we litten de meesten nog achter mij een cliffhanger. Wat haast dit dan? En daarna eigenlijk best wel een grote anticlimax misschien. Ik had creatieve loslitten. Oh, En toen ben ik teruggegaan in de techniek. zonde. Ja, eerst in de goed. Ja, eerst in de infratechniek. Dat had ik een periode. En toen ben ik naar de metaaltechniek gegaan. Maar dan werkt dat nog met de hand, hoor. Momenteel minder. Achtelijk. Beide. Oh. 50-50. Maar is dit wel die droombaan? Het had nooit mijn droombaan best. Oh. Maar ik zie mezelf waarschijnlijk. Ik denk ik dat ik 30 of 40 ben. Dat ik dan ineens denk van, weet je, kan ik wel weer zijn wat de doen. Zo is het dan wel leren in? Hing het er vanaf wat het is, denk ik. Dan moet het wel iets werden wat ik interessant vind. Ja. Want oors zoek net meer om in 30ste denk ik heel erg motiveerd naar een squallen te gaan. Nee. Maar ja, dan gaan ze wel volwassenenopleidingen. En dan kun je gewoon Jonas en squallen of 1 keer in de week of 1 keer in 2 weken of zo. Ja. Maar zo'n Jim er dan. Zo'n Jim nog wel naar een squallen te gaan. Leven net. Maar ja, Nee, in ieder geval. Ja, ik haat dat. Maar zeg maar letter. Als Nee, nooit meer. Never again. Nooit meer van mijn leven kom ik op een squallen.
Volgens mij is het wel duidelijk. Maar doe mast nog wel. Nee, die is gewoon Ja, last het zakken. maakt dan Ja, ik weet het net. Ik denk inderdaad, krijg de soes toezicht. Als er iets is wat ik zo interessant vind, dat ik daar wel van leren wil, dan zoek ik dat wat aan. Maar op dit moment denk ik net, ik zou nog wel even wat leren wil en een school gaan. Nee. Nou, dat weer een vraag trouwens. Oh. Ik zou zo aan de Oh, squallen sorry. kennen gaan. Ja, nou, ik denk wel, ik denk ergens wel. Wat wil je vroeger worden? Zeg maar, op de basisschool heeft iedereen een bepaalde identiteit. Zeg maar. Eerst een hobby en daar houden ze die heel wat om vast. Dat weer een soort... Die in een brandweer worden bijvoorbeeld door die helemaal astronaut of Superman of Ik wil boer worden. boer. Ja? No farmers, no food. Ja, Echt weer? ja, echt. Maar haast ook Boer, in... melk en zo, koeien Oké, melk. maar haast ook in die familie of dat niet boer is. Nee. Dus dat wie Er gewoon... zijn vaak buurs wel een boer. Oké, maar wie dat dan gewoon, dat dacht, hey, dat lijkt me leuk, dat ook dan. Ja, gewoon met die beesten en zo al jaar. En ja, net per se dat trekkerwerk. Misschien ook daar wel nee, dat toch? Maar Doe eens alleen maar onder de koe zitten om te melken. De woest dus maar... ja, om te melken, ja. Nee, grapje. En een bio-boer bedoelt dan. Nee, maar ja, weet ik veel, gewoon boer. Ja, maar ik weet toen ik 8 of zo, dus of met zingen. Maar wel lange tijd dat ik het wil wijzen. Ja, maar dat is wel inderdaad zo'n identiteit. Ja, maar daarvoor weet ik wel astronaut. Of ik wil in de dierentuin, hoe ik nog werken. Die Dat olifanten stront op skep en zo. Ja. Nee, maar dat leek me wel cool. Maar ze En mijn kraan in, hè? daarna wil ik dus... ik wil nog steeds wel filmmaker worden. Dat lijkt me gewoon super, het beste, tot nu toe. Maar ja, dat is gewoon les. Maar dat is, ik krijg wat voor die. Ja, Ja, dat lijkt me super. ja regisseurs, zo moet ik echt wel wat voor dit liedje. Ja? Typisch, Harry. Ja, ja. Ja, een beetje zoals dat filmpje van Melle. Ik had dat gewoon betocht. En ik had dat zeg maar uittekend als een storyboard. En toen had ik gewoon zijn, het met Sasa. En dan weer een gas met een camera. En toen had ik zei, nou, eerst dit en dit en dit. En ik had wel een beetje om hulp vregen. Maar en uiteindelijk had ik het zelf bewerkt. Zeg maar, dat vind ik vet. En toen weet precies wat er in mijn holle zit, had ik makken. Dus dat is Dat is wel gewoon... vet. Ja. Had ze dat filmpje zien van Melle? Ik had mijn peker met mijn steward. Oh ja. Ja, ik vond het een super filmpje. Ik vond het echt een superfilm. Ja. En wie ben net enige niet in de superfilm gevonden, want het is aardig vaak weer zo'n. Hoe vaak heb je er nou bezien? Of de laatste keer dat zijn. Op Instagram volgens mij iets van 4000 keer. En op Facebook nou 10.000 keer, denk ik. Jeetje, Ja. Zo. door het dak. Ja, super. Wat wil je weer, Wietse? Ik ging altijd eigenlijk gewoon in droom, wie archeoloog. Op de basisschool wie ik echt Vet. helemaal wild van dinosaurussen. Indiana Jones. Net echt Indiana Jones. Dat is wel heel vet. Dat is meer een avonturier. Maar ik wil kapper worden. Kapper. Ja. Kapper. Nice. Ja. Dat wist ik al volgens mij. Dat Ik weet net hoe. Dat ken. Omdat ik niet wel geknipt heb. Ja. Oh ja. Vet. Net dus. Nee, tuurlijk net. Ik dacht echt wel. Harry is zo goed gelovig. Dit is even een leuk weetje hoe Harry. Kan Harry alles wie is, meidje. Ja. Meidje die squal alsjeblieft al aan leren gewoon. Dat is nog even een heel goede tip. En oors komt er ook wel. Ik wel, maar het is makkelijker aan het einde van de rit om gewoon te leren. En dan is het even vervelend om op een TZN, terwijl als ik bij die vriend zit kist te leren. Maar goed, als toen waar je gewoon een examen hast of een toets, dan is dat even prio 1. Tenzij als de Lego film was, Sjen, dan zoek die zin. Nee. Dat had ik wel eens dingen. Wow. Maar ik had alsnog heel dus hey. Ja, Nou worth it. Jokes on you. Ja. Nou, Nou, bedankt voor het luisteren iedereen. Bedankt Jim ook voor dat ik je wijzen mocht doen. doe bedankt. Dat je En bij ik denk dat ik mij afsluit met een liedje, hoe noemt het, lijfspreuk. Improviseren kun je leren. Oh, Nou, vond je dit nou een hele leuke podcast? Vond je dit nou echt geweldig om te luisteren? Laat dan even een reactie achter, denk ik. Ja. En een toemke Op YouTube. op YouTube en op Spotify. En stuur het terug. En stuur het terug naar al die vrienden, naar die pakenbeppen, naar die heidemem, weet ik het. En ik hoop tot de volgende keer. Ja, en nog even een heel belangrijk ding. Als je nou op Spotify luistert en du hast zoiets van, ik luister nooit een podcast op YouTube, ga alsnog even naar RTV NAF. Ga even naar deze aflevering en naar al die oren. En door overal even een blauw duimpje op. Ja. Want Inderdaad. Dat is, want we hadden gewoon geen likes. En op Spotify kan ik wel een 5-sterren rating. Ja, dat mag ik wel hebben. En sis even wat. Want Ja. dus het ding, er werd alleen maar krekels geloerten. Ja, Dat ga ik wel zijn, hè. Lid even een reactie achter. ja, Ja. maar dat is wel 12 afleveringen. Bedankt, Wietse. Ja, Jim, ik bedankt. Ja. Gradien. Ja, bedankt. Vond het leuk. Ja, ik. Ga Nou, ik nou. jongens. Tot de volgende keer. Tot de volgende gast. Was het nog een keer te gast komen?
Absoluut. Ja? Dat Jawel. is positief. Ja, vind ik wel leuk. Oké, dat we net, maar dan weten we Nee, het maar meteen. Ja. positief noot. Nou, Dank u wel, Omon. later. Loi.